Mijn naam is Anneke Verhelst, gids voor Gidsenteam Zeeuws-Vlaanderen. Iedere week vertel ik u in het kort iets over de bijnamen van de inwoners in de kernen van West-Zeeuws-Vlaanderen. Toen ze in Nieuwvliet een nieuwe burgemeester moesten hebben, dachten ze van als die burgemeester ingehuldigd moet worden, gaan we daar een hele mooie erepoort voor bouwen. Maar die mooie erepoort die viel eigenlijk een beetje klein uit. Het was maar een ielig poortje. En toen zeiden de mensen in Nieuwvliet, wat ze nu gemaakt hebben, het lijkt wel een hoenderval. En daarom worden de mensen in Nieuwvliet de hoenders genoemd. Oftewel kippen, maar in Zeeland zeggen ze hoenders tegen. Sint-Pier, dat ben hoenders. Daarmee is het een schone poorte. Jammer, te kleine is een soorten. Misschien als ze geen goede mallen. Mensen, het was net een hoendervallen.